eigenlijk vind ik autorijden helemaal niks aan. Ja, dit zijn een soort reine mecano-dozen. En dat is leuk hiervan. Ik heb ze gerestaureerd, in elkaar gezet, maar goed, er zijn altijd toch puntjes op de i en dat je wil veranderen. En je moet ze ook rijdend houden. Ik heb er 3, dus nee, ik ben voorlopig niet uitgesleuteld. Toch maar gaat het mij meer om het sleutelen als om het autorijden is. Eigenlijk vind ik het autorijden helemaal niks aan. Wij zorgen hier toch in een type merk, had ik mij net vergis? Ja, Morris. Al 100 jaar lang, 100 jaar geleden is een fabriek opgericht. En uiteindelijk is het overgegaan in British Leyland en het merk is weggezakt. Dus het is er niet meer. En wij houden het een beetje geforceerd in stand. En is dit nou een lekkere auto om de sleutel in? Ja, het is een soort mecaan, dat ik net al zei. Het is heel overzichtelijk. De onderdelen zijn ook ruim te verkrijgen. Kijk, in principe is het mogelijk om een hele nieuwe Morris te maken. Met een beetje gedoe, alle nieuwe onderdelen, maar ja, dan verlies je het karakter. Dus dat is zo mijn opzet niet. Ik wil gewoon een rijdende auto en ik rij er dagelijks in. Maar jouw sleutel liever onder de auto dan dat je erin rijdt? Ja. Vertrouw je eigen sleutelcapaciteiten net? Jawel hoor. Ja, nee, in die zin wel. Nee, daar heb ik wel vertrouwen in. Dat is ook wel overzichtelijk en er zijn allerlei handboeken en zo. Dus, en het is geen geavanceerde techniek, dus je kan altijd wel zien wat je doet. En ze wordt ook gekeurd. Nou weet ik van een heel soort auto's, dat van die NAM, dat het wel eens jongen waren als een A-kwatting en dan maken ze dan wat oors van. Nou, van de Morris, ik zou het echt niet weten, nee. Ik ben niet zo heel erg diep in die auto. Ik heb een vriend van mij, nou, die weet zulke dingen precies. Maar nee, dat zou ik niet weten. Ik denk het te weten, dat is misschien wel een beetje brutaal. Nou, zeg maar. Met oude rommel rijdt iedere stumper. Nou, dat is nou een sneu. Dat zou kunnen, ja. Daar ben je het vanzelf net mee eens. Nee, maar ik begrijp het. Ik heb er begrip voor. Nee, dat komt er gewoon van. Goeie. Goeiedag. Ja. Wat ben je dan? Ik ben een bloemstukje. Maar dan zul je even een mooie herfsttafel maken. Nee, een mooi bloemstukje en dat breng ik wel eens zeker. Een zieken? Ja. Zou maar op me kwam de passen. Zo werkt het hier. Ja. Ja. We zijn op een prachtige buurt. Ja. Ja. We kennen me kwam er al hier, wie iets al hier bij me kwam. Ja. We vinden van alles uitgeteden. Ja. Nou ja, mijn man is vorig jaar alleen, dus nog best alleen, maar dan had een hele prot om die buurt. Dus ik hoef maar kijken, ja, nou er komt hier en dat er iets gebeuren, maar dat is dat. Dus ik zou sowieso qua huis, het is een groot huis, maar qua buurt zoek je het heel wij wel. Dus als je iets te keer hebt, is het aanbevolen om je meer. Ja. Ja, mooi waar je wel man, je. Nou ja, ik net altijd dat ding gewoon hadden mij ervoor. Ja, maar ben je natuurlijk een heel oorslag volk, hè? Nee, je bent zelf als wie, dat maakt het niks We uit. hebben alles Wat is er oorzaak? Ik zou het weten. Dat heb je wel bedacht. Ja. Als mij de gewoon feestjes is het altijd goed. Nou, dat komt wel goed. Nou, zie je het wel? Wat hier is toe betacht? Als ze mij de gewoon feestjes, dan is het toch altijd goed? Ja, tuurlijk. Probleem met. Nee. Gelukkig ben we alle hier gewone mensen, hè. We stellen alle hier niks voor, maar we zijn alle hier waardevol. Hé? Nou, zullen we daar maar mooi besluiten? Ja, goed einde. Dat is Ja. heel goed, hè? Ja. Dit is mijn winkel.
En die heb ik dus eigenlijk opgezet omdat de gemeente ons de gelegenheid gaf om een winkel te beginnen. En hoe oud ben je, joh? Ik ben 84. Maar waar beginnen op zijn 84ste nog een winkel? Ik? Ja. Oh ja. Ja. Jouw dicht zie ik nog. Ik dicht ook nog, ja. Jouw favoriete gedicht? Nou, favoriet? Nou, dat is dus eigenlijk wel, ook omdat Ger dat op muziek gezet heeft, ligt als een veertje. Ik wil door het leven zweven. Ik voel me net een elf. Ik voel me net een elf. Ik weet dat ik het kan. Het gaat zomaar vanzelf. De Noordzee met zijn golven. De Waddenzee spiegelglad. Daartussen in mijn Vlieland. Oh, wat een mooie droom was dat. Dus je bent een beetje een elfje. Ja, een beetje dik uitgevallen, maar Maar je kunt wel vliegen. ik kan vliegen. Zo af en toe. Ja? Dan vlieg je over het eiland, ja. Ik had ook een heksenbezem, die hing eerst in de boom. Want ik had dus een vlucht gemaakt en dan moest ik een noodlanding in mijn eikenboom maken. Ik heb ook een lintje gekregen dit jaar. En ik was ook uitgenodigd om bij de koning en de koningin te komen. Is je nog met ze gepraat? Nou, niet met ze gesproken, maar wat het wel was, ik ben dus invalide en we kregen een stoel op de eerste rij. De koning keek mijn kant op en ik denk, zal ik het doen, zal ik het niet doen? En dan heb ik gezegd, de groeten van Vlieland. En dat kwam over. Dus, leuk toch? Ja. Je hebt net mooi praat, maar je hebt wel zin op praten. Ja, ja. Oh plof, wat een mooie droom was dat.